Een rijke oogst. Ik ben nog wat zaad aan het oogsten uit de bessen. Het schiet al mooi op. Ik hoef er niet zo heel veel meer. Hier heb ik er nog wat staan. En hier nog wat. En dan ben ik klaar. Ik zal even laten zien hoe ik dat doe. Benodigdheden die ik gebruik. Een schaaltje met een vijzel. Waar een bierglas niet goed voor kan wezen. En dan een filterhouder. Ik doe ze in koffiefilters. Een schaal en een zeef. Gaatjes op een millimeter of 3, 4 of zoiets, denk ik. En dan zal ik het laten zien. Ik zet het kruisingsnummer op het filter. En dan vijzel ik de bessen. Het is mooi als de bessen een beetje zachter worden, een beetje rijper worden. Laat het zaad ook makkelijker los. En ik heb het idee dat het zaad dan ook beter afgerijpt is. En volgend jaar misschien wel beter kiemt. Nou, meer als dit doe ik er niet aan. Het glas even afspoelen. Een beetje water erin. En dan wrijf ik het zaad nog even een beetje los als dat er nog vast in zit. Gooi ik het door het zeef heen. Een beetje naspoelen. Nou zit er al niet veel zaad meer in. En als ik zulke mooie bes heb, dan maakt die laatste paar zaadjes ook niet zo heel veel uit. Er zitten er nog een paar. Het materiaal is schoon. De schaal zit wel erg vol deze keer, dus ik moet eerst wel wat afgieten. En het zaad is zwaarder als het water, dus het zak naar beneden. Dan laat ik hem ronddraaien. En dan gaat het centreren. Wacht ik even tot het een beetje rustiger wordt. Rustig aan afgieten. Nou, zo is best mooi schoon. Er zitten meestal wat lichte, wat loze zaadjes in. Die spoel ik nu meteen weg. En dat laatste beetje vruchtvlees, daar maak ik me niet zo druk om. Dat droogt wel op. Er blijft bijna niks van over. Als dat straks droog is, dan kan ik dat er eventueel zo uitblazen.
Net als bij tomatenzaad. Dan zit er een vliesje omheen. Dat is een beetje glad en dan loopt het mooi het filter in. En dat is het. Nu heb ik hier wat bessen die zijn helemaal rot. Had ik in het verleden maar een hekel aan om die zaden eruit te prutsen. Want in het verleden dan brak ik ze open en dan probeerde ik met de nagel de zaden uit te halen. Maar dat gaat allemaal erg moeilijk als ze zo rot zijn. Als ik het op deze manier doe, dat maakt het dan wel heel veel eenvoudiger. Geeft wel wat meer vruchtvlees en wat vlokken. Het verschil is wel, als die bessen zo rot zijn, dan zijn die vliesjes die om die zaden heen zitten, die zijn eraf. Nou zijn er een hele hoop mensen, nou een hele hoop, er zijn verschillende mensen die zweren bij dat je dat zaad eerst een paar dagen moet laten staan in het water. Om een beetje te fermenteren, om dat vliesje eraf te krijgen. Omdat ze dan beter zouden kiemen. Nou, ik heb dat een paar jaar terug heb ik dat geprobeerd. De helft van de kruising rechtstreeks oogsten, gewoon van groene bessen. En de andere helft heb ik laten fermenteren, zodat dat vliesje eraf ging. En het volgende voorjaar uitgezaaid. Ik kon geen verschil merken in kiemkracht en snelheid van kiemen. Dus ik doe het niet. Je ziet wel dat zaad is ook prima schoon te krijgen zo. Je kan het verschil wel zien. Kijk, hier zit dat gladde vliesje niet meer op, aan vast. Dus ze lopen de schaal niet meer uit. En volgens sommigen zouden ze dan beter kiemen. Maar ik heb geen verschil ontdekt. Kijk, je ziet wel, dit loopt niet uit. Omdat het niet meer glad is. En als het dan een beetje drogend weer is, dan hang ik ze maar even aan de waslijn. Kunnen ze mooi drogen. En anders leg ik ze gewoon binnen op een krant. Gaat ook prima. Deze heb ik nog even binnen liggen, een beetje nadrogen. En die heb ik al wat langer klaar. Later ga ik ze wegen. Dat doe ik in plaats van tellen
om een beetje indruk te krijgen hoeveel zaad dat ik heb. En gaan ze in andere zakjes met de echte kruising erop. Bedankt voor het kijken.